Dit programma wordt u aangeboden door Centerparks. Ja, welkom terug bij Thuis in Limburg. We gaan nu kijken naar een filmpje over de gemeente Sittard-Geleen. En een van de mooiste punten daar, dat is het kasteelpark in Borren. Het kasteelpark in Borren, waar je niet alleen kunt genieten van de dieren, van de prachtige natuur, maar daar ligt ook nog een prachtige kasteelruïne. We gaan nu naar het kasteelpark Borren. Dat was vroeger de moestuin van het kasteel. Dat gaan we straks ook nog zien, het kasteel zelf. Okay. Maar nu is het een dierentuin en ja, zoals je ziet, dat is vooral voor ouders met kleine kinderen. Maar ik vind het ook hartstikke leuk. Ja, kijk zo. Ik heb geen kinderen. Nee, maar we kopen een voerzakje. Dierenvoeren vind je toch ook wel leuk? Kunnen we de uilen voeren? Uilen zijn wel gaaf. Oké, gaan we doen. Het kasteelpark Borren. Het is meer een dierenpark eigenlijk, hè? Ja, natuurlijk. Het is een dierenpark en eigenlijk ook een bijzonder dierenpark. Want er worden heel veel beesten uitgezet, met name ook schildpadden. En die worden dan hier opgevangen, dus dat is wel bijzonder. Maar is het dan een soort van opvangtehuis geworden voor dieren die ergens anders niet terecht kunnen? Ja, onder andere natuurlijk, maar er zijn ook andere dieren te zien. Uilen, apen, noem maar op. Apen. Uilen. Ja. Het zijn wel leuke dieren inderdaad. Ja. Ja, en ik snap wel waarom dat ze het kasteelpark noemen. Want ik neem aan dat dit het kasteel was. Ja, dit was het kasteel van Borren en dat is in 1930 is dat bij een grote brand tot een ruïne vervallen. De familie is vertrokken. De ruïne is gerestaureerd zoals je ziet, maar die moestuin, die siertuin, het was zo, dus dat was een beetje, dat werd verwaarloosd toch, maar voor de mensen hier in de omgeving was het natuurlijk een geweldige plek om te wandelen en voor de kinderen om te spelen, noem maar op. Ja. En dan was er in Grevenbeek meneer Munsters en die had een beetje uit de hand gelopen hobby met vogels. En die heeft toen aan de burgemeester gevraagd, kan ik dat niet pachten? En op een dag stond dus hier een hekwerk omheen. En de bevolking vond dat niet zo... die kon hier opeens niet meer Die konden niet meer binnen. En dan hebben ze een soort middenweg gevonden. Daar maken we er een park van. Even entree en dan kunnen mensen komen kijken. En nu is het een stichting die dit park beheert. Ja, ik wil ondertussen wel ook wel wat van die dierenpracht zien. Dus kom op, gaan we kijken. Ja. Oeh, die zijn mooi. Sneeuwuilen. Ja, dan raak ik helemaal van in de sfeer. Ja. Associatie met? Ja, zeker. Dan moet ik toch wel een beetje naar Harry Potter denken als ik die zie. Ja. Maar sowieso uilen, ik vind het een beetje mystieke beesten altijd wel. Ja, die hebben wel iets. Ja, precies. Met name die ogen, mysterieus natuurlijk daardoor. Maar wist je dat hoe lichter de ogen, hoe eerder ze gaan jagen? Oh nee, dat wist ik niet. Oké, daar gaan we.
Gaat het nog een beetje met je? Jawel, ik denk dat ik het wel overleef. Oké, dan... Maar laten we maar even verder gaan. Oké. Kasteelpark Borren. Fantastisch, dat moet je beleven. En ik heb ook een prachtige belevenis, want er zitten prachtige dames voor mij hier aan tafel. 2 Vlaamse dames. Gildy en Nathalie. Hallo. Jullie werden aangekondigd in de bladen als 2 frivole dames uit Vlaanderen. Ik zie hier 2 nette, beschaafde meisjes zitten. Dankjewel. Hoe komen jullie aan die roeping? Ja, de mensen schrijven veel. Ja. Geen idee. Maar laten we eens terug naar het begin gaan. Ja. Ik heb gelezen, jullie zijn begonnen als danseressen. Waar hebben jullie die stap gemaakt? Van waar zijn jullie gekomen? Van danseressen achter zangers, plotseling op die bühne. Wanneer hebben jullie die stap gemaakt? Ja, we hebben samen bij M-Kids gedanst vroeger. En wij zijn daar bevriend geraakt en we zijn een beetje aan elkaar blijven hangen. En dan uiteindelijk zijn we zo wat samen beginnen zingen. En we dachten toen al van oké, we spreken over 8 jaar terug nu. We dachten toen al van oké, dat klinkt wel leuk. Maar we hebben er eigenlijk lange tijd niks mee gedaan. En dan uiteindelijk... Ja, dan heb ik Gildy opgebeld en ik zei van ik heb een leuk idee, want net het liedje van Amy Macdonald, This is the Life, was net uit eigenlijk. En ik vond dat wel leuk klinken en ik dacht ja, laten we daar een Nederlandse tekst op schrijven en we nemen daar een demo van op. We duiken samen de studio eens in en uiteindelijk kwam er wel iets heel leuks uit. Nou, iets heel leuks. De meeste meisjes of jongens die beginnen ook zo. Jullie hadden meteen een zomerhit. Hoe kwam dat zo? Hebben jullie een goede promotor? Ja, die heeft uiteindelijk... alles ging heel snel. We werden gebeld door de platenfirma en we mochten eigenlijk meteen komen tekenen. We kregen een platencontract. Dus dat is voor 2 meisjes die eigenlijk van niets weten wel heel wat. En ja, dan kwam het liedje uit en ja, we hadden ook wel heel veel aanhang, omdat ik dan bij Paul Severs ook heb gedanst. En heel veel fans van hem, ja, die wouden natuurlijk ook het liedje. Mee, en dus ja, zo ging de bal een beetje aan het rollen. En De Wind Fluistert Jouw Naam heeft toen ook 18, 19 weken in de Vlaamse top 10 gestaan. Ja, die waren zelfs op Radio 2 genomineerd. Waarvan 4 weken op nummer 1. Beste zomerhit. Dan hoor je toch al een beetje tot de top in Vlaanderen. Ja, we waren genomineerd bij Radio 2 voor Zomerhit. Beste doorbraak. Beste doorbraak. We hebben ook de videoclip gewonnen, beste videoclip op MenTV. Met Volg je hart aan, met de volgende single. Dus er is toch al wel wat geweest voor ons uiteindelijk. Ja, wat ik ook heel bijzonder vond, is dat jullie al mee hebben gewerkt aan een docusoap. Nou, dat gebeurde in Nederland alleen maar als je al 10 jaar in dat vak zit. Van waar kwam dat? Ja, dat is eigenlijk nog niet zo lang geleden. Het was in de maand april, mei zo een beetje. En ja, we kregen ineens het idee van een docusoap. En ja, oké, laten we dat doen. En het is uitgezonden geweest op MenTV, dus een digitale muziekzender van Telenet bij ons in Vlaanderen. En ja, dat heeft 9 weken lang geduurd eigenlijk. 9 weken lang Sugar Free op de televisie, 4 dagen per week. Dus de mensen zijn ons ondertussen al een beetje beu, denk ik. Maar dat was wel leuk, want we konden aan de mensen thuis laten zien van hoe wordt onze single opgenomen. De foto's werden getrokken, de videoclip, ja, kleding gingen kopen. Is dat ook niet een beetje eng als je zo'n camera... Wij kennen de vast natuurlijk. We zien die hele rare dingen doen. En dan dacht ik, nou, ik zou het niet willen hoor. Is dat bij jullie gegaan met zo'n camera de hele dag achter je heen? Ja, dat ging wel. Hè. Uiteindelijk, ze zijn eens komen filmen bij Nathalie thuis, bij mij thuis, bij Nathalie in de winkel, op mijn werk. En ja, voor de rest alles backstage, in de kleedruimtes. Maar dan gingen ze wel op tijd buiten. Ja, ik wou net zeggen, hebben jullie niet ontzettend moeten inhouden? Ze zijn braaf geweest. Nee, we zijn ons eigen geweest. We hebben ons niet ingehouden. Dat doen we niet. Nou, dat is goed te horen. Wat ook goed te horen is, jullie hebben er ook nog een goed doel aan gekoppeld. Hè? Want sugar free, dat zullen weinig mensen weten, maar dat is eigenlijk suikervrij. Jullie hebben dat gekoppeld aan de suikerziekte, om daar in ieder geval jullie voor in te zetten. Kwam dat door die naam puur of heeft dat een andere associatie nog steeds? Ja, we hadden van in het begin eigenlijk dat de naam gekozen werd wel al zoiets van... In de toekomst kunnen we daar iets mee doen. Dat zou wel leuk zijn voor diabetespatiënten eigenlijk. Dus hebben we eerst en vooral de Vlaamse Diabetesvereniging gecontacteerd om te vragen van... Zien ze het wel zitten dat we iets voor hen doen natuurlijk? En ja, die waren meteen enthousiast. Dus we hebben een soort van sugar-free familiedag georganiseerd in Braschaat, de 1 mei. En collega's uitgenodigd, die, bijvoorbeeld Wendy van Wanten, Frank van Laan, Bart van den Bos, Ian Thomas, of voor de meisjes idolen. En die doen dan... gratis mee? En die hebben meegewerkt aan heel die dag. Ja. En we hebben de inkomsten, de opbrengst, hebben we aan de vereniging kunnen schenken. Ja, dat is toch ook heel sympathiek. Hè? Dat verwacht je toch ook niet van zo'n jonge dames, dat ze meteen al bezig zijn met de goede doelen. En vooral de diabetici, die kunnen dat natuurlijk goed gebruiken. Ja,
Ik denk niet dat de laatste keer gaat geweest zijn. Nee, het was heel leuk en de dag was ook heel geslaagd. Jullie zijn een soort ambassadrice gestanden voor die stichting van die diabetes. Ja, we zijn nu ook bezig met een fitness. Daar zijn we dan ook meter van. Dat kunnen eigenlijk zo in dezelfde lijn trekken. Ja. We zetten ons wel in voor goede doelen. Ja, heel bijzonder. Heel bijzonder is misschien ook hoe jullie tot jullie liedjes komen. Doe je dat zelf al? Denk je daarover mee? Schrijf je ze zelf of hebben jullie vaste schrijvers? Of? Wij zijn eigenlijk een klein bedrijfje op zich. Dat zeggen wij altijd. Jullie met z'n tweeën? Ja. Ik zeg altijd, dat kan je zien aan onze wallen onder onze ogen. Nou, ik zie ze niet hoor. Dus we schrijven zelf teksten. We kiezen onze kleren zelf. We hebben in alles inspraak. Dus we kunnen ook wel een beetje kijken van... Oké, dat vinden we leuk en dan niet. En ja, wat doen we nog allemaal? Noem het maar op, hè. Ja, het wordt allemaal geregeld. Dat is gewoon fantastisch. Wat me ook opviel, jullie zijn al behoorlijk groot. Want jullie treden al op grote programma's op. Aan de Vlaamse kust bijvoorbeeld. Hè. Vertel daar eens wat over. Want dat... Ja, dat is sinds de maand juli doen we zomeraperitief aan zee. En dat zijn eigenlijk 24 optredens langs heel de Vlaamse kust. Dus, inpakken, uitpakken, inpakken, uitpakken. Ja, van hier naar daar. Ja, maar dus een optreden 's morgens eentje en dan eentje nog 's avonds. Dus, Maar laten we niet vergeten, dat treden toch de grootste artiesten uit Vlaanderen op. Hè? En daar sta je toch maar zo tussen. Vroeger stond je bescheiden te dansen, nu sta je daar in front. Wij zijn de enige die er 24 keer in zitten ook, effectief. Andere artiesten wisselen eigenlijk een beetje. En wij zitten er 24 keer in, dus dat is ook wel leuk. Ja, ik vind dat ook wel... Bingo, hè? 24 keer bingo. Nee? Ja, hè? Volgend jaar rijd ik met een Porsche. Ja, nee, is niet waar. Nee, maar ik vind dat wel... Wat de mannelijke kijkers natuurlijk ook interesseert, als jullie daar op die podium staan, 24 keer daar in die kust... En zit met die jongens die... Ja, het is nog niet heel warm geweest. Wild, het is nog niet heel warm geweest, dus we hebben nog niet... Nee, maar het heeft natuurlijk gevolgen. Ik zag net in de voortraject, er kwamen een heleboel mensen naar jullie toe, moeten handtekeningen uitdelen op de foto. Hoe reageren die jongens daarop? Zijn jullie heel populair nu in Vlaanderen? Moet je ze van je afslaan als vliegen? Of hoe gaat dat? Het zijn nog jonge jongetjes, hè? Het zijn de jonge jongetjes? Ja. Dat valt goed mee. Jullie vallen meer op oudere mannen? Ja. Oké. We hebben er nog een paar hier in de aanbieding. In de aanbieding, Komen we daar het programma op terug? Laat ze straks de revues passeren. Dat gaan we doen. Maar daar gaan we geen camera bij doen. Zeg, jullie nieuwe single. De jonge man. Jonge man, ja. En we vallen op oudere mannen. Hoe komen we er eigenlijk op? Ja, ik wou net zeggen, dat is niet echt logisch, hè? Maar de jonge man, hoe is het tot stand gekomen? Tja. Ja, jonge man is eigenlijk een beetje geschreven op vlak van oké, ga uit, je leert iemand kennen. Je ziet er staan, je vindt het wel interessant, maar je denkt oké, ik ga er niet te veel woorden aan vuil maken. En uiteindelijk begin je toch te praten en begin je toch wat te dansen samen. En uiteindelijk heb je een goede klik met die jongen. En denk je zo van ja, oké, dit is wel de jongen waar ik mee verder wil en daar ga ik ook wel echt voor. Zo van, die kan me wel krijgen. Die kan me wel krijgen, daar wil ik wel iets mee. En ja, ik kan mijn best doen. Nou, ik denk dat je de kijkers heel benieuwd hebt gemaakt. Ja. Dus we gaan het beluisteren. We wensen jullie ontzettend veel succes. Dank je. We zijn hartstikke blij dat jullie er vandaag waren. Ik zou zeggen, zoek het podium op en wij gaan naar jullie luisteren. Gaan we doen. De nieuwste single van duo Sugar Free. Daar gaan we nu naar luisteren. De jonge man. Gevoel.
nacht zijn we close. Heel de nacht close. Dank je. Dank je wel. Ik had niet te veel beloofd. Sugar Free, fantastisch duo uit Vlaanderen. Wat ook fantastisch is, is natuurlijk de gemeente Sittard-Geleen. Die staan vandaag centraal in onze uitzending. En we gaan nu kijken naar een nieuwe rondtocht door die gemeente. Aandacht voor onder andere het prachtige museum Het Domein. Nou, dit had ik niet helemaal verwacht dat we nog naar België zouden gaan. Dit hoort ook bij Sittard-Geleen. Ja, Sittard-Geleen, dat associeer je niet met de Maas, maar dit is de grensmaas. En hier vanuit Grevenbeek kun je dus richting België. Maar je kunt ook naar Obbeegt, terug naar Centrum Sittard. Alle kanten uit. Alle kanten uit. Ja, dat is een gratis pontje, dat is altijd wel fijn. Hè? Ja, en in de zomer maken er heel veel fietsers gebruik van. Daar staan al mensen weer te wachten. Ja, wat ik me nou afvroeg, wordt dit nou door de gemeente betaald? Of door misschien allebei wel? Omdat ze er allebei voordeel van hebben van zo'n pontje? Dit is wel een leuk voorbeeld van de grensoverschrijdende samenwerking. Dit wordt door de beide gemeentes, dus Sittard-Geleen en de gemeente Stockholm, wordt dit betaald. Ah, oké. Dus die zorgen dat je altijd over kunt gaan. Ja, precies. Dat wandelaars en fietsers hier gratis over kunnen. Ja. Gaan we nog België verder verkennen of denk je dat we toch maar even... We blijven aan de Nederlandse kant en we gaan lekker weer terug richting Centrum Sittard. Oké. Nou, we zijn hier op de binnenplaats van Kasteel Limburgt. Het ziet er wel indrukwekkend uit. Dit is de enige overgebleven mottenburg-mottenkasteel van Nederland. Mottenburg? Wat is dat? Nou, motten wil zeggen kunstmatig opgeworpen heuvel. En dat zie je ook heel goed. Zie je dat boven op een bergje ter verdediging zeg maar. Ja, precies. Want beneden in die kelder zijn nog de resten van de oorspronkelijke burcht uit de 11e eeuw. En dat is daar waar het hek is, zeg maar? Dat is nog veel lager. Maar waar het hek is, dat is de ijskelder. IJskelder? Nou, je moet je voorstellen, in de winter was dit bevroren. En dan hakten ze het ijs eruit en dan konden ze dat daar bewaren. Dan had de heer een koel wijntje bij gelegenheden, toch? Een soort van middeleeuwse ijskast. Precies. Oké. Ja. Het is niet echt een mooi verhaal, maar hier heeft ook het laatste heksenproces van Nederland plaatsgevonden. Oh, wat was het vonnis? De doodstraf natuurlijk. Schuldig zeker? Schuldig, ja. Zoals altijd. Ja, 1674 en Geluiten. Een mevrouw uit Lutterade, Geleen. Werd altijd gezien als een vreemde. En het dorp keerde zich tegen haar en ze is dus hier in de kerkers. Op een gegeven moment hebben ze haar dood aangetroffen. En het is niet echt duidelijk, is ze vermoord, heeft ze zelfmoord gepleegd. Ze leeft in ieder geval niet meer. Ze is in elk geval gestorven. Ja. En dat verhaal is aanleiding voor het party- en bowlingcentrum wat hier in de Voorhoeve zit. Om heksenweekenden, heksenfeestjes. Ah, zo. Ja, een beetje als thema te gebruiken. Precies, als thema te gebruiken voor hun activiteiten. Maar ze hebben ook riddertoernooien. Het is wel nog een originele staat van binnen. Precies. Oké, dat is wel leuk. Kijk Patrick. Dat is toch een prachtig plaatje. Wat een uitzicht, ja. Ja. Dat is dus het centrum van Sittard. En het leuke is, die kerktoren die staat ook op de plek, de oudste plek waar het allemaal begonnen is. Dat was het kerkje van de Heer in de middeleeuwen. En van daaruit is het eigenlijk zo'n grote stad geworden. Dus dat is ook echt het begin van Sittard eigenlijk? Dat is echt het begin van Sittard. Het is wel grappig, je ziet helemaal niet dat de stad er zo omheen ligt. Het lijkt heel erg groen. Ja, dat is het ook voor een gedeelte, maar we moeten nog even een stukje fietsen. Kom. We zijn er bijna. Oké, kom. Sittard. Ja, en hier links museum Het Domein met een afdeling hedendaagse kunst.
Deze zomer zijn in Museum Het Domein 2 tentoonstellingen. Een kunsttentoonstelling van Hans Lemme en José Bedia. En de afdeling Stedelijke Historie heeft een expositie over de alternatieve jongerencultuur. Onderstroom 3, jaren 80. Leuk. Oh, ik zie dat het filmhuis er ook is. Dus, Filmhuis is er ook, dus ook niet onbelangrijk. genoeg te doen. Maar ik wil je nog andere dingen laten We moeten weer verder, oké. Ja, zoals u weet, we zitten hier in Center Parcs Erpenheide in het Belgisch-Limburgse Peer. En een van de grote attracties, dat zijn de ruwere spellen die je kunt doen. De avontuurlijke attracties. En wij hebben natuurlijk Patrick Smeets. En Patrick die is nooit voor een kleintje vervaard. Maar die heeft één nadeel, hij heeft hoogtevrees. En als je Patrick dan op 10 meter hoogte op zo'n touw wil laten lopen, dan krijg je toch problemen. Enfin, kijkt u zelf. Ja, als je hier nou zo de hele tijd midden in de natuur zit, zou het nog eens kunnen dat je avontuurspirit naar boven komt. En dan wil je misschien wat spannends doen. Nou ja, dat kan hier dus. Want hier hebben ze Adventure Sports. Dat is een heel complex. En dan kun je dus omhoog klimmen. Dan kun je bovenop iets gaan doen. En dan daarna kun je ook nog gaan abseilen. Dat is hartstikke spannend. Zeker als je een beetje hoogtevrees hebt. Dus we gaan eens kijken hoe dat voelt. Ja, wat natuurlijk altijd belangrijk is als je dit gaat doen, is dat je het veilig gaat doen. Ja, daarvoor gaan wij zorgen. Ik ga je een helm opzetten. Deze dien je gedurende de tijd dat je hier binnen bent op te houden. En dan kunnen wij van start gaan. Ik zie dat je geen sieraden om hebt, dus hij is... Dat scheelt. Ik neem toch aan dat ik iets van een veiligheidsharnas krijg. Ik krijg hetzelfde aan als ik nu aan heb. Alsjeblieft. Daar gaan we nu voor zorgen. Er zitten een aantal dingen niet waar ze horen nu. Wat gaat nu de volgorde zijn van wat we gaan doen? We gaan jou dadelijk vastmaken aan het touw en dan mag jij de blauwe route naar boven klimmen. Boven gaan we jou het parcours uitleggen en mag jij zelf een aantal rondes op het parcours doen. En dan kom je abseilend terug naar beneden met het touw, veilig en wel. En dan hebben we vaste land weer onder onze voetjes. Ja, en daar houden we van, vaste land onder de voetjes. Nou, laten we maar meteen beginnen, want dan hebben we het gehad. Ben je er klaar voor? Ja hoor. Ja? Mag je even met de rug naar de muur gaan staan? Veel succes! Nou, die laatste keer wel, hè? Ja, die zijn er. Ja, terug? Ja, blijf maar even zitten. Goed gedaan. Wil je rustig blijven zitten even? Of zeg je... Dan maar staan. Even zitten. Zo. Waren we al verwacht? Ja, we kunnen meegaan. We kunnen wat jij wil. Als je zegt ik doe het echt niet, dan ja, dat is jouw keus. Ja, ik ben eruit. Ik ga het niet doen. Ik durf het niet. Helaas. Gelukkig hebben de dames zich wel zo sportief getoond om dan even een rondje voor mij te maken. Dus beeld je gewoon in dat ik dat ben, omdat dat heel vloeiend gaat. En dan komen we terug als we weer naar beneden mogen. Dat wordt mijn favoriete onderdeel.
Nou, ik ben nog steeds een bijkomen, maar voor jullie lopen alsof het vaste grond is. Ja, wij doen het minimaal 4 keer in de week. Dus voor ons is het eigenlijk niet heel veel. Sneekoek. Ja. Goed, nou, ik vind het toch wel erg dat ik niet durf. Maar ja, goed, daar doe je niks aan. Ik neem aan, laat ik zo zeggen, ik hoop dat ik niet de enige ben die dat ooit overkomt. Nee, er zijn meer mensen die dat overkomt. En er zijn er meer die net zoals jou gaan zitten en niet verder durven. Maar jij bent al omhoog geklommen, dus daar mag je al heel trots op zijn. Nou, in ieder geval iets. Ja, maar stap 1, toch? Ja, maar nu krijg je natuurlijk, zoals ze het zo mooi zeggen, what goes up must come down. Ja, dat is gebruikelijk, inderdaad. We gaan jou laten abseilen. Christy gaat jou dadelijk vastmaken. En dan gaat de instructeur beneden en gaat jou rustig naar beneden laten zakken. Ja, dus ik hoef eigenlijk alleen maar te vallen. Ja, je 2 handen op het touw vasthouden, voetjes tegen de muur aan. En dan laten we jou rustig zakken. Goed gedaan. Super. Is er blij om. Steek de handen er maar door. Deze gaat perfect zijn. Nou, ik ben er helemaal bijgekomen en nu wordt het tijd voor deel 2, de Big Swing. Ik weet nog niet precies hoe het gaat. Ik wil het ook eigenlijk niet weten. Ik ga er gewoon eerst in en dan zie ik wel wat het is. Maar volgens mij is het een harnas waar ik in ga hangen en dan ga ik zwaaien. Dus ja, dat moet lukken. Hoop ik. Let's go to the beach, eat, let's go Oké. get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Er begint nu iets van beweging in te komen. Oké. Maar maakt op zich nog niet zoveel uit. Het is nog steeds heel comfortabel omdat je ligt. Oké, dit is wel heel hoog. Wat? Niet waar! Oh. Ja. Ik word daar toch zien. Nee, ik ben er niet klaar voor. 3, 2, 1, lekker! Gaaf man. Dit is dus super vet. Want als je helemaal boven zit, denk je, dit gaat nooit meer goed komen. Ik ga helemaal dood. En dan laten ze je los en 2 seconden later is het... Dat is echt cool. Het doet een beetje pijn om naar boven te komen. Maar als je er eenmaal bent gaan, dan is het wel waard. Ja, vandaag staat de gemeente Sittard-Geleen centraal. We hebben een aantal bezoekjes daar gebracht. Waar we nog niet zijn geweest, is natuurlijk in de kerk en in het centrum van Sittard. Even de fiets neerzetten. Ja, Dan gaan we naar binnen. Dit is de basiliek van Onze Lieve Vrouw van het Heilig Hart. Haar beeltenis staat daarachter. En in 1866 hier is een pensionaat geweest, dus een school, een kostschool voor rijkere jonge dames. En in 1866 was er een meisje die een naald inslikte. Dus iedereen dacht, die sterft. Ja. Maar er was een mevrouw uit Luik en haar dochters hadden allemaal een medaille van Onze Lieve Vrouw van het Heilig Hart bij zich. Ja. En die zei van, we moeten bidden, 33 keer. Onze Lieve Vrouw zorgt dat ze weer beter wordt. En het wonder geschiedde. Ze hoestte de naald op en het meisje was gered. En een aantal jaren later is er een bedevaart, een stoet pelgrimgangers is vanuit Aken naar hier gekomen.
En zo is eigenlijk een bedevaart ontstaan. In 1875 hebben ze deze kerk gebouwd. En 10 jaar later kwamen misschien wel 250.000 mensen naar Sittard in een jaar tijd. Op bedevaart naar ons. Om dat hier te bekijken? Ja? Ja, dus op bedevaart naar Onze Lieve Vrouw. En tot op de dag van vandaag wordt hier nog gebeden. En je ziet ook al die dingetjes, het zijn allemaal dankbetuigingen voor verhoord gebed. Ja, want dit lijkt echt wel overal op de pilaren, op de muren. Ja, op een gegeven moment hebben ze een schilder in dienst genomen en die heeft het allemaal geschilderd. Maar mensen, zeg maar de namen die je ziet, die hebben dus een donatie gegeven. Nou, en omdat dus, dat er zo'n toeloop aan bedevaartgangers kwam, heeft de paus destijds, Leo XIII, heeft deze kerk tot basiliek verheven. Dit is de eerste Nederlandse basiliek. Dit is de begraafplaats van de zusters Ursuline. Dat hoort dus bij de basiliek die we net bezocht hebben. Ja. Maar dit is op dit moment een hele mooie rozentuin. Echt een stille plek. Ja. Nog geen 100 meter van het drukke winkelcentrum waar je dus heel leuk kunt winkelen en op het terras kunt gaan zitten. Ja, en dan hier. En dit is een soort, ik heb volgens mij al gezien, dit is een soort van doolhof, maar dan voor kleine mensen, toch? Nou, als we door de knieën gaan, dan kunnen we hier wel verstoppertjes spelen. Er zitten in elk geval heel veel konijnen en hazen. Dus, ja, maar het is dus eigenlijk het is een rozentuin. Het is een rozentuin, stilteplek, mooi gezicht op de stad. 1243 heeft Sittard stadsrechten gekregen, versterkt stadje en daar kun je nog heel veel van zien. 3/4 van de stadswallen van Sittard is nog bewaard gebleven. Je kunt dus helemaal bovenop wandelen rondom de stad. Ja. En hier zie je een paar bomen en het is nu de vraag tegen welke boom Toon Hermans gevrijd heeft. Want Sittard is natuurlijk ook de stad van Toon Hermans. De stad van Toon Hermans. En hij vertelde in een van de liedjes dat hij regelmatig met meisjes op de wallen kwam. De wallen, de Sittardse wallen moet ik zeggen. Wallen, ja. En dat hij dan graag meisjes kuste. Dus dat zou zomaar hier gebeurd ja, maar ja, misschien de boom die het scheefste is of zo. Toon Hermans noemde Sittard al een lief stadje. Het is een gezellige stad met leuke kleine winkeltjes, aparte winkeltjes, maar ook heel veel kroegjes, eetgelegenheden. Gewoon hartstikke gezellig. Prima sfeer. En af en toe een leuk monumentje, een mooi pandje. Ja, heel veel oude panden nog, ja, hè? Die inderdaad. een beetje zoals vroeger eruit zien. Ja, je moet wel met je hoofd hoog lopen om het te zien, maar... Moet je oppassen dat je niemand omloopt, maar voor de rest is het prima. Sittard heeft heel veel kerken en kloosters. Hier links hebben we weer een kerk, de Michielskerk. Die is pal tegenover het protestantse kerkje neergezet in de 17e eeuw als reactie daarop. En je ziet de deur is open, want dat is ook wel uniek. Je kunt hier de kerken elke middag bezoeken tussen 2 en 4. Is dat zo bijzonder dat je nou naar binnen de meeste kerken zijn gesloten, maar hier hebben we een kerkenwachtgilde. En die zorgen ervoor dat de kerken toegankelijk zijn. Oké, dus die bewaken het. Ja, en je ziet daar een leeuw. Ja, en, van Nederland neem ik aan. Nee, dat is niet de leeuw van Nederland. Dat is Azor. En Azor is, als je de naam of de letters omdraait, dan is dat Rosa. Ja. De stadspatrones van Sittard is de heilige Rosa. Want het wilde in de jaren 30 het geval zijn dat er een circus was en de leeuw was uitgebroken. En die is hier terecht gekomen of wat? De kerk binnengelopen en de kerk zat stampvol en iedereen was natuurlijk ontzettend bang. En toen hebben ze voor de heilige Rosa gebeden en gevraagd van, kunt u ons helpen, kunt u ons helpen? En de leeuw is rustig op het altaar gaan liggen, is in slaap gevallen. Inmiddels was de dompteur opgetrommeld en die heeft gezorgd dat de leeuw zonder iemand te verscheuren weer weg is gegaan. Zo, ik denk dat het tijd wordt om even rustig de fiets weg te gaan zetten. En zo wat te gaan drinken. Wat vond je ervan? Ja, ik vond het leuk. Het is een beetje een grote gemeente om in 1 dag te fietsen, dus ik weet niet wat je me aandoet. Maar waar we zijn geweest was het wel leuk. Ik denk wel dat het nu tijd wordt om even iets te gaan drinken en
even rustig te gaan zitten. En gewoon terugkomen. Ja, dat is goed. En dat was het ook voor deze aflevering. Dit was Thuis in Limburg. Bedankt en tot de volgende keer. Ja, dit was Thuis in Limburg weer voor vandaag. Maar morgen is er natuurlijk weer een nieuwe uitzending. Met onder andere de burgemeester Desplat van Heerlen. En de huisbioloog Jean Henkens van Centerparks. En een heel bijzondere charmezanger, Gino Graus. Tot morgen, tot Thuis in Limburg. Dit programma werd u aangeboden door Centerparks.